Ik ben hier op Schiphol om Nienke Laafman van het Vleemveld op te helpen. Wij hebben namelijk betrouwbare informatie dat zij uit Madrid komt. Maar wat zit er al nog meer in de show? Ja, Brecht, gelukkig had Nienke nog wel vertrouwen in de zuidelijke landen van de eurozone. Deze week zocht Wim Bronsby Dobber. Ze doen gewoon toneel, theater en muziek. Han Vesket Buske van de Baas zit in de Frieske top 100. Bij Noorderwien is Marius de Boer. Hij had een nieuw album uit en is heel productief de laatste tijd. Maar we starten met de Pop Awards, want die wien vorige week. En Elske de Wal, die had hem woen. Maar waar had eens de Clipcar Awards woen? Elske de Wal had al een sneur de popprijs woen van 2012. Even begrijpen, dat zou je ook doen. Elske, van harte gefeliciteerd. De LC Publieksprijs ging naar het muziekprogramma van Oerol. Thomas Azier kreeg de Friesland Pop Talent Award. En de winnaar van de beste Clip Award is voor... De Hoenekop. Voor haar clip Verzoek de Kater. Hoi. Ik hier in eerlijk zijn, had ik net verwachten. Maar het is wel een mooie bijkomstigheid. Dus, De Hoenekop, dit jaar de beste videoclip. Ik ben hier nu in de ontvangsthal van Schiphol en Nienke komt over een paar minuten binnen. Dus zullen we maar gauw even zien hoe het maar gaat? Ja, daar binnen ze. Hallo? Nienke en Sietse, hallo. Hey, hoe is het met je? Goed. Heb je een goede vlucht hoor? Ja, best. Mooi. Ja. Nou, wij dachten wij moeten je maar even opvangen, want je hebt zo mooi in Fort West. We zullen eens even jaren hoe het mooi vet weest, hè? We zullen eens even jaren hoe het mooi hem is. Ja, super. We hebben gewoon weer echt een paar dagen of zo. We komen weer uit een achtbaan. Dat is elke keer dat we daar heen gaan. En gebeurt er zo vol in 3 dagen. Dan moeten we echt er even bij komen. Want wij ben in precies West? In Madrid, in de studio van Javier Limon. Het is de producer van ons nieuwe album eigenlijk. En nou ja, we kennen hier natuurlijk maar kwart even werkje. En we zijn nu haast op het eind van de plaat. En het is die energie van die man alleen al, daar moeten wij heel erg om wennen aan de snelheid van tanken en hoe snel het alles gaat. Hij hier nog een paar solisten uitnodigen. Nou ja, wij zijn nog helemaal blown away, zeg maar super. Dus heel inspirerend. Well, I think that this is just the beginning of something really big and really good, at least for me. Ik heb hem ooit spelen op YouTube. Hij begeleidde een zangeres die ik te gek vind. Het is een Spaanse zangeres die op dit moment heel erg grut ontworpen is. En hij begeleidde haar. En ik dacht, jee, maar goed, die man gitaar speelt, die vertelt een verhaal. We stonden elk nootje en sa in mooi haar. En ik dacht, ja, dat. En toen bleek dat hij de producer was van al haar albums. En dacht ik, god, die man. Maar ja, dan denk ik, ja, dat is gewoon te vier voort. Want hij had Grammys woon en weet ik veel. Dus ik denk, ja goed, dat is net binnen bereik. Maar op een gegeven moment toch van, nou ja, waarom net een mailtje sturen. Dus het hek die in. En toen werd hij enthousiast. Hoe lang haast al wachten? Hoe lang? Op het komen van een licht eerder. Die moment is nou. De zin is geen tijd eerder. Ik heb nu 3 albums gemaakt. Het eerste album wie Fado. Maar ik ben er wel altijd geïnteresseerd geweest in die zuidelijke muziekstijl. Ja. Dus er zit iets in. Fado natuurlijk heel erg melancholie. Nou ben we meer, hij is een gitarist uit de flamenco hoek. Dus we zitten nou, komt dat als een element in die plaat. En het past ik meer omdat de plaat ik wel een soort urgentie had in sommige teksten. En die flamenco is natuurlijk super expressief. Die brengt een energie mooi. Dus ik heb er altijd heel erg van houden. En daarbij een tweede element is het Arabische aspect. Maar dat is natuurlijk, ik weet dat had ooit de flamenco weer heel erg beïnvloed. Ja. Dus flamenco, Arabisch en Friesk. Das papier op een vien. En het verleden dit vliegen. Van hen normaal spitsen ik altijd op reis naar 4 landen, daar heb ik de inspiratie. En dan vertaalde ik dat naar Nederland, dan ging ik in Nederland op tour. En nu is het eigenlijk andersom. De inspiratie komt van dichtbij. We hebben een zoon gekregen, dus ik ben zwanger toen ik de moest kruinen. Nou, dan ben je thuis, de kist net voort en dan ben je helemaal in die kokontje. Dus alles komt van dichtbij, de Friese taal is van dichtbij. En nu gaan we juist daar mooi
de vrouw in eigenlijk. Door de contacten van Gabriel kunnen we nou gewoon, ja, we gaan nou straks een internationale tournee doen. Dus En begin je dan in Spanje of wat voor land staan er op de planning? we beginnen in mijn première is in Amsterdam en Drachten. Het is natuurlijk wel een Friese première. Ja, natuurlijk, maar wel hè. Dan in Madrid. Nou, en dan het goed is heel Europa in. En dan kom ik nog weer even voor een tour waarom in Nederland zelf. En dan verder, de lezer nou, ja, het netwerk is nou vrij groot. Dus ik ben heel benieuwd wat eruit komt. Alter wordt 26 april in de Lawaai presenteren. De cd komt in 50 landen uit. En er staan al verschillende optredens over de wereld. Van Hongkong, tot Engeland en dus Drachten. Even hoe de Frieske Top 100, even heel wat oors. Daar stierst ik in. Ja. Vertel, welk nummer? Ja, goeie vraag. Oh, dat wist het net niet, wist het echt net. Van Rowan Hezen. Oh, Droomvlucht. Ja. Nee, wat zo ik Halleluja had er volgens mij ook wel zien stier. Maar nee, Droomvlucht is leuk, want dat is natuurlijk een van oorspronkelijk noemer. Ja. Nee, dat vind ik heel leuk dat die nog steeds populair is, blijkbaar. Ik dream vandaag uit die huis van glooiend zon. Dream ik die mijn loop van grien. En neem ik stil in witte hoe het wie. Heel ver weg van iedereen. Droom ik al in het groene gras. En niemand zal nog weten hoe het was. Ik droom vandaag. Ik dream vandaag. Heel ver weg van iedereen. Droom ik al in het groene gras. Dream ik die mijn loop. En niemand zal nog weten hoe het was. Uit die huis van glooiend zon. Dream ik die mijn loop van grien. En niemand zal in witte hoe het wie. Ik dream vandaag. Gurbe Douwstra staat al een aantal jaar op nummer 1 in de Frieske Top 100. Maar die twee is dwaande maar een echte inhaalslag met het nummer Vogels. Lukt het ze dit hier om Gurbe voorbij te gaan? Kom en neem mij bij de hand. Liet het geen het zwier en dreig verstaan. De zinneskind, ja die is kindelijk van die. Jou in hij zelfs en viel hij vol vrij. Jou in hij zelfs en viel hij vol vrij. Harder in tensen, daar donker en zadel. Luister je dan naar wat ik daar vertel? Zocht luidloft de blauwe wolken, leed daar in. Volg je de vogels, ook is ze versteen. Volg je de vogels, ook is ze versteen. Maar
je rond te verleefde, de liefde in die. De liefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Dus daar vrij als een vogel, de vogels om die heen. Ja, viel die als een vogel en dan wist niet alleen. Het is betweder dan werkelijk en zaas weer. Interesseerde de tijd in een zeer. Litte de las en je omheen. De pine verdient en maakt je daar leeg. De pine verdient en maakt je daar leeg. Maakt je rond te verleefde, de liefde in die. De liefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om die heen. Ja, viel die als een vogel en dan wist niet alleen. Vogels weer overal rondelijk en vrij. De roepen vertelt heel wat om die en mij. Al is het huis op zuster en dochter, jacht hij zeer. De vogels vertellen us, er is wat volle meer. De vogels vertellen us, er is wat volle meer. Een maatje rond te verleefde, de liefde in die. De liefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om die heen. Ja, viel die als een vogel en dan wist niet alleen. Gedobber stie op plak 23 in de Frieske top 100 van 2011, maar het veske Het Buske van de Baas. Een simpel en doeltreffend veske. Ze komen oorspronkelijk uit de Waarden, maar zitten nu met haar in studio in Snits. Wim Brons zocht ze op. Wij zochten naar het verhaal achter deze drie heren en reizigen daarvoor net naar Koortsertille, want dat zo'n je verwacht je, maar naar Snits. Is mij? Draai man binnen het. Dit is. Goedenavond. Goeiedag. Wim Brons. Brug. Ja. Hoi. Hoi. We hebben die Oortwa. Nee, die ken net voor het licht, die hak achter. Ja, goeie. Goeiedag. Wim Brons. Ik zie je gedober. Ja, goeie. Goedenavond. Dag. Wim. Brug. Mooi. Oké, Geert, Douwe, check. Brugt, ik check, binnenrek. Ja. Waarom zitten we net in Koortsertille, jongens? Ik kon het eigenlijk net helpen. Ik had de leerdienst net gevonden en dan ging je achterom dan. Je bent toch echt een woordman, liep het mij. Alle drie komen we oorspronkelijk uit de Tillewij. Dus hier komt oorspronkelijk uit. Die had een schot in Stiens gewinnen en droeg Hamle ook net. Ja. En dan wordt er naar Snits gegaan. Maar in het blijven we woordman. We bruggen ik in heel de vierde we om nog. Ja? Wie van de jongens, dan we krijgen Brommer gezien en van die Poegjes en Kreidler. Okay. Dus, maar nog de laatste jaren van naar je revue. Muzikaal jongens, zeg maar zeggen. Want je hebt schreeuwen daar liedjes voor, teksten. Ja. En toen kwam het idee, nou, laten we zelf eens beginnen. Ja, kijk, ik schreeuw wat meer teksten dan eigenlijk nodig waren voor de revue. En Brugge maken er wat muziek op. En we zijn nou, we maar wat verder. En toen dachten we, nou, maar Douwe erbij. Hè. Die jongt de twaalfde stem dan altijd wordt, dat ken ik net. Dus daar moeten we er nog meer bij gaan. En zo ben we wat begonnen te zingen. Ik denk het eerste Barren in 2008. En daar had ik toen een mailtje in geschreven van... De eerste Barren bedoelt mij Jester Barren, hè? De eerste Barren, ja, in de eerste maart. En daar had ik toen een mailtje in geschreven van... Goh, wat mag het eigenlijk doen om daar spelen te maaien? En dus nou, bij deze ben je hem noteerd voor 20 minuten.
En wat voor vestjes vind je dat? Want je bent nou bekend van het busje van de baas vooral. Ik ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. De chauffeur van dit soortje Efteling. We gaan een nummer maken alles een keer hoe Duitsen hik wordt maken, dus dat kan me in eerste maar helemaal goed uit. Duitsen wil graag met u op een foto doen. Dat wie de eerste optreden en het smaken doen naar meer, kunnen we zeggen? Ja, natuurlijk. Ja, dat was prachtig om voor die mensen te spelen. En nou ja, toen ben we wat verder. Want we waren net vregen om hier net eens even te spelen. Maar ja, dan mag het eigenlijk wat meer vestjes had, dus we zijn nog wat verder. En een hit. En een hit, hè? En een hit. Ja, en hoe schreeuw je nou een hit? Nou Wim, dat schreeuwt als I-N-H-I-T. Nou, heel makkelijk. Wie had je in Douwen zijn van betekent toe iets hoe een busje? Dat zie je er alle dagen in. Ja, ik ben alle dagen onderwijs met de jongens ophalen en thuis brengen en er gebeurt van alles onderwijs. Maar kan mij het idee, hoe het moet zo'n busje keer en dan heeft het ook uitwerken. Ja, en zeggen we zitten om Jan, we zitten bij Douwen thuis, wat oefenen en we denken we trots te praten. Een paar stekwoordjes heb ik opgeschreven en ik denk dat de oren deze middags toen weer de tekst geboren of net. Toen we het hit geboren of is dat voor het net terug? Nee, ik hield nog in de gaten. Dat kwam eigenlijk pas, nou, ik denk dat er een beetje in de nijsemmer een beetje schreeuwen is. Toen die winter van de crisis,dagen, dan had altijd de vrolijke strijders in de Roegenham, die hadden hun marathon, zeg maar zeggen. Ja, en de 06 en de dit en de dat, ik heb toen al in de mail en zo. En de hier Brugge hem toen heen stuurde, met een buurman van Brugge die weer bij de vrolijke strijders. En daar had er Safhaken overvregen. Ja, maar ja, en toen dacht je hem nou... Ja, nu was het een hit. En toen gaan we een keer professioneel opnemen. Nog één ding bloot mij plegen, hak alle woorden in die zijn. Dit is je plak. Om de beurt spelen je, zong je hem hier. Ja. En dan stemmen we je samen wat terug een glasje douwen. Doe nou jongen, drinken. Ze denken nou dat het haststemmen binnen die erop zitten. Dat is natuurlijk niet net zo. Want ik delete ze onmiddellijk en dan zong ik het haast zelf in, hè? Want het maakt wel goed. Al kent mij net meer vielen, leeft links aan nou en dan om mij. Wie hartstikke goed, jongens, hè? Ja, het staat er geweldig op. Ja. Toen we onderwijs te spelen en we dan ergens weer dan zong de meeste mij, door dat ik weer eerst al verteld van. Ja, je hebt hem dit hier op mijn eigen album zet en je hebt hem op de top 100 CD. Ja. Dus, nou ja, dan ben je hem klaar, toch? Nee, want we staan op nummer 6 op een cd. Dus daar maar we eigenlijk in de top 100, maar we daar dan ook kennen. Ik hoop ook dat die nieuwe cd die we nog maken gaan, of tenminste uw eerste cd, mee. Maar hoeveel hebben we erop? 13 nummers ook net. Dat er eigenlijk weer wat van ons laat en dat we daar eigenlijk weer wat van op een radio krijgen en we wat de speling kennen. Maar dat vinden we prachtig. Oké, jongens, zullen we even omnoemen? Even omnoemen. Die erop. Nummer 28. De Frieske top 100. De chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. De chauffeur van dit soortje Efteling. Nou, bedankt jongens. Ja, bedankt. Ja, bedankt. Hey. Hoi. Hoi. Lied bij 28. Ja. 28. Clipcar Plus. Bij Noorderwien in een radiostudio wie Marius de Boer te gast. Hij had een nieuw album maken met de titel De Nacht Wacht Het. Speciaal voor u speelt hij een nummer van dit album. Ik ben een Amsterdammer, ik een tuin in een dorp hier dichtbij. Aan de andere kant van de zee. Ik ben een Amsterdammer, ik al werk je en wee ik in een laaitje noer. Aan de andere kant van de dik. Dit is mijn thuis, dit is mijn dorp. Tussen duizenden mensen viel ik me vrij. De dame in de Amstel, de oude zee dik. Dit is mijn thuis, haven aan het ei. Ik ben een Amsterdammer, roepend in een eigen accent, zat ze dat praten, daar aan de andere kant van de zee.
Ik ben een Amsterdammer, ik al ben ik uitgebracht in het land van de Jerpels, net aan de andere kant van de dik. Dit is mijn stad, dit is mijn dorp, tussen duizenden mensen viel ik me vrij. De dam in de Amstel, de oude zeedik, dit is mijn thuis. Ja, een nieuw album hebben we met de band opname. Met Rogier Trampen, Peter Hartman en Ruben Soer. En nou ja, hij schrijft uit en prachtige recensies al hier. Dus daar ben ik dan heel blij mee. Dit gaat van een hele dregenummer tot een country nummer. Maar op een bepaalde manier passen ze wel duidelijk, dacht ik, in een stijl die wij toch wel handhaven. Ik heb een bepaalde smaak in mijn hollen, een bepaalde muzieksmaak. En zo schreeuw ik de versjes, zo schreeuw ik de teksten. Nou, hast er je op nummer 1 staan met het Rebulli-nummer Marije Maria. Hast dan ook les van een soort van Marije Maria effect? Ja, nou, dat is een liefst beetje wel. Hè. Dat is toch wel, ja, er zijn bepaalde optredens, dan missen mensen Marije Maria, of dat maar ze dan toch jaren, we spelen dat samen. Ik wel, soms net. Ja, dus dat effect is er wel van, hè. Dat is toch een hit wat je bekend mee bent, zeg maar. Ja. En kunnen we de komende tijd nog live zijn? Nou, wij spelen heel selectief live en eigenlijk, ja, we ben ik net te boeken. We moeten iets in zeggen, god, daar wil ik graag in en moeten kennen. Dus wij spelen heel beperkt live. Clipcar Plus. Hokkerclip is er deze week het populairste in Friesland. Nummer 3. Sunday Lay, my right here. It's you want to be right here. Nummer 2. Zaken, mooi los. Ja, we gaan los. Gang is alles. Plat voor de wind. Kijk niet achterom, zie vooruit. Nummer 1. De Doelezen en Baba, mooi vrij vriezen. Vrije vriezen. Vrije vriezen, dat zijn wij. Vrije vriezen. Vrije vriezen, dat zijn wij. Vrije vriezen. Vrije vriezen. Vrije vriezen, dat zijn wij. Vrije vriezen. Vrije vriezen. Vrije vriezen, dat zijn wij. We binnen echt te vriezen. Wij hadden niet te verliezen. Nee, wij springen net samen uit de baan. Lid die Hollanders maar van ons sissen. Die hoeven wij niet uit te lezen. Want wij ben je dus in ons heitelaan. Ja, de simmer. Die zit weer van de door. Gezellig in de zinnen. Oh, wij zitten mij ook hoor. In Friesland is oorlog van alles te redden. Er is volle meer dan een dag te oversterren. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt te vriezen en dat weten wij. Wij vrije vriezen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt te vriezen en dat weten wij. Wij vrije vriezen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt te vriezen en dat weten wij. Wij vrije vriezen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Vrije vriezen. Vrije vriezen, dat zijn wij. Vrije vriezen. Vrije vriezen, dat zijn wij. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt te vriezen en dat weten wij. Wij vrije vriezen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt te vriezen en dat weten wij. Wij vrije vriezen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Je kent het deze week weer stemmen op. Die twee, mooi vogels. Nienke Laverman en Rowan Hees, een mooi droomvlucht. En niet
zingen de Doelezen en Baba mooi vrij Friezen. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt de Friesen en dat weten wij. Na je weekend ben ik bij de Doelezen en daar zit de Christemming er al aardig in. Bij Noorderwien binnen de Fjouw Troubadours. Wim Brons is bij Jan de Vries, bekend van de Feetwarmers. En we draaien natuurlijk weer een aantal Kriesclips. Hoor dan!